DDoS-aanval legt Zeeuwse computers plat. Het is vrijdag 28 augustus. Dit is Zeeland Nu. Internetaanval van ongekende omvang. Vlissingen klimt eindelijk uit het financiële dal. En op zoek naar de perfecte foto. Dag dames en heren. Grote delen van de provincie hebben sinds 10 uur vanochtend te maken met uitval van internet, interactieve televisie en ook de vaste telefoonlijn. Delta is slachtoffer van een zogenoemde DDoS-aanval in een grootte die de netwerkprovider nog nooit heeft meegemaakt. En daardoor konden veel Zeeuwen een groot deel van de dag niet of slecht werken met de computer of naar de televisie kijken. Maar ook bijvoorbeeld in sommige parkeergarages kon er niet betaald worden met de PIN, wat natuurlijk een hoop gedoe oplevert. De aanval is volgens Delta nog steeds niet helemaal voorbij. Hoewel steeds meer klanten weer internet hebben, is het netwerk nog niet overal stabiel. En aan de telefoon heb ik nu woordvoerster Mariska van der Hulst van Delta. Mevrouw van der Hulst, wat is de situatie nu? Nou, op dit moment is het zo dat eigenlijk al onze diensten wel weer werken. Maar de DDoS-aanval is ook nog steeds gaande. We hebben te maken met een DDoS-aanval, u zei het al, van ongekende omvang. Dat betekent dat er enorme hoeveelheden data op onze servers eigenlijk worden afgestuurd. En dat die servers zeggen, dit is te veel, dit kunnen we niet verwerken. En dan gaat het mis, dan valt het internet uit. Ja, want dat is inderdaad de vraag. Zo'n DDoS-aanval, niet iedereen zal weten wat het is. U legt het net uit. Hoe lang gaat deze storing nog duren? Nou ja, het is dus zo dat we inmiddels de boel onder controle hebben. En dat betekent dat we eigenlijk filters hebben geplaatst die al die data uit die DDoS-aanval blokkeren. En we hebben een aantal omleidingen in het netwerk gemaakt, waardoor in principe het internet nu weer werkt. Maar die DDoS-aanval is nog wel gaande. Dus dat betekent dat wij nog steeds eigenlijk in opperste paraatheid zijn om te kijken hoe dit zich ontwikkelt. En dan is het wachten tot het stopt. Maar u zegt het internet werkt, als het goed is weer grotendeels. Maar bijvoorbeeld dat bellen, gaat dat ook weer? Wat is uw informatie? Bellen, u bedoelt daarmee de telefonie? Ja, in principe heeft telefonie, voor zover wij kunnen zien, geen last gehad van deze DDoS-aanval. Wel televisie. En dat werkt ook weer grotendeels, of niet? Dat werkt in principe ook weer, ja, als het goed is wel. Dank u wel voor deze laatste informatie. Mariska van der Hulst namens Delta. En meer informatie over de DDoS-aanval hier in Zeeland kunt u vinden op onze site omroepzeeland.nl. Na jaren van stevige bezuinigingen klimt het failliete Vlissingen weer uit het financiële dal. De stad kan eindelijk weer investeren. En dat is op een enkele plek al te merken. Voor het eerst rijden de graafmachines er weer rond. Vele andere plaatsen die zullen gaan volgen. De stad gaat op de schop. De schuldenlast is bedwongen. Investeren kan eindelijk weer. In broodnodige nieuwe riolering bijvoorbeeld. Ik vind het geweldig en eerlijk gezegd, ik geniet hiervan. Dat we ook gewoon dit soort zaken weer kunnen oppakken. Want het is wel de basis natuurlijk van je stad. Gewoon om te zorgen dat rioleringen, straten, lantaarnpalen in orde zijn. En gelukkig dat we die stap inmiddels weer met elkaar kunnen zetten. 10 miljoen euro is uitgetrokken om wijk voor wijk het achterstallig onderhoud aan te pakken. De armlastige stad heeft daarvoor de belastingen moeten verhogen en krijgt als artikel 12 gemeente geld uit Den Haag. Ja, kijk, die mensen zitten wel even in de rommel, maar daar kunnen ze ook weer heel lang tegen natuurlijk, hè? Het lijkt me ook wel leuker als je stadsbestuurder bent om weer te kunnen gaan bouwen in plaats van alleen maar bezuinigen, bezuinigen, bezuinigen. Ja, ik ben het met je eens. Tegelijkertijd, ik geloof niet dat ik een echte politicus ben, maar ik hoor wel van politici altijd zeggen, er is geen politicus gekozen op basis van het feit dat hij nieuwe rioleringen heeft aangelegd in de stad. Maar het is wel essentieel en ik vind het geweldig dat we dat met elkaar weer kunnen gaan doen. Hierbovenop komen nog eens tientallen miljoenen euro's extra uit Den Haag. Ter compensatie van het afblazen van de marinierskazerne. Lang gekoesterde wensen gaan nu ook in vervulling. Zoals het opknappen van het stationsplein. Nou, dat is echt wel nodig, want ik zit daar wel eens op een bankje en dan zie ik mensen die Vlissingen niet kennen, ofwel met de trein ofwel met de boot deze kant op komen. En die echt met de blik van, waar ben ik beland? Uiteindelijk komt het allemaal goed hoor, maar het eerste wat ze zien dan is de bus naar Middelburg. Ja, dat moeten we natuurlijk niet hebben. Hè? Het stationsgebied moet een belangrijk vervoersknooppunt worden.
En bovenal veel aantrekkelijker voor alle reizigers. En zeker ook de fietsen die hier in ruime mate geparkeerd staan. Wat we natuurlijk heel positief vinden. Veelal van studenten of mensen die werken in de stad. Ja, als je dat zo ziet, dan zou je denken, ja, Vlissingen doet er alles aan om te ontmoedigen dat mensen daar de fiets parkeren. Terwijl we er juist blij mee zijn. De graafmachines rijden straks ook hier op het Stationsplein. En zo gaat de stad op meerdere plaatsen op de schop. Ook de hele stad ziet er over 5 jaar echt anders uit. Kan je concluderen dat Vlissingen nu definitief uit dat financiële zwarte gat is geklommen? Nou, dat vind ik erg voorbarig om te zeggen, dat is definitief. We gaan echt de goede kant op. Kijk, op het moment dat we in een economische crisis terechtkomen, gaat ook Vlissingen daar de effecten natuurlijk van voelen. Dus dat is het voorbehoud wat ik maak. Maar onder normale omstandigheden is het lek echt boven. Daar ben ik van overtuigd. Zeeuwse basisscholen houden ernstig rekening met het thuishouden van klassen in de komende tijd. Want omdat leraren zich misschien moeten laten gaan testen op corona wanneer ze klachten hebben, zijn die een tijdje niet inzetbaar. En omdat het ook het normale griepseizoen voor de deur staat, verwacht koepelorganisatie CPOZ dat er een flinke toename van testen zal zijn. En door een gebrek aan vervangende leerkrachten gaat dat volgens de CPOZ problemen opleveren. Luc Vereken uit Hulst lag 47 dagen op de intensive care vanwege corona. En is blij dat hij nu voor zijn revalidatie terecht kan in het Erasmus ziekenhuis in Rotterdam. Want daar hebben ze nu een coronacarousel. In 1 dag alle testen en doktersafspraken achter elkaar. Om te voorkomen dat patiënten tientallen losse afspraken hebben. Ik ben naar het lab geweest. CT-scan is er gemaakt van een longfunctie. Ik moet langs bij de internist, de longarts, diertest, fysiotherapeut. Een looptest van 6 minuten. En nog een gesprek met de onderzoeker. Het is een zware dag. Dat merk ik vooral zeg maar, wel op mijn longen. Maar dat ze alles in 1 dag doen, ja, fantastisch. De vuurtoren van Burghaamstede krijgt een andere kleur. De kenmerkende felle rode kleur die erop zat, wordt vervangen door een donkerder kleur rood. Dat is de uitkomst van een kleurenonderzoek door de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. De huidige verf is eraf gehaald omdat het kankerverwekkende chroom 6 erin zat. En aangezien de vuurtoren een rijksmonument is, was een kleuronderzoek verplicht. Volgens de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed komt de vuurtoren met de donkerrode kleur weer terug in de oorspronkelijke staat van vlak voor de Tweede Wereldoorlog. Eind van dit jaar is de renovatie klaar en zal de nieuwe kleur te zien zijn. Wie wil het niet een hele mooie foto nemen als het bijvoorbeeld bliksemt in Zeeland? Er bestaan mensen die er volledig door gefascineerd zijn en stad en land achter een storm aanreizen. Paul Begijn uit Terneuzen is zo iemand, een zogenoemde stormchaser. Het is misschien wel zijn beste foto tot nu toe in Zeeland. Een bliksem gevangen boven de Westerschelde. Ik wist natuurlijk dagen van tevoren al dat er onweer aan zat te komen. Nou, de meeste weermodellen gooiden het ook echt wel hier op Zeeland. Dus ik had mezelf al een uitvalspositie gegeven hier aan de Westerschelde in Terneuzen. Nou, de onweershaard bleef relatief lang hangen op dezelfde plek. En dat gaf me eigenlijk alle mogelijkheden om een goede locatie uit te zoeken. En die heb ik uiteindelijk hier aan de Westerschelde gevonden. Paul Begijn, geboren in Terneuzen, houdt van extreem weer en reist als het even kan stormen achterna. Ja, het is eigenlijk ontstaan vanuit angst. Ik was echt een buitenkind. Hè. Veel buiten om hutten te bouwen, spelen met skelters op de pleintjes. En op het moment dat er dan een onweersbui aankwam, dan zag je de opbollende bloemkool in de lucht. En op een gegeven moment kwam er dan een gigantische knal. Nou, dan wist ik niet hoe snel ik binnen moest komen. Dus eigenlijk een beetje de scheidluis. Maar vervolgens binnen wilde ik wel achter het raam gaan kijken om te kijken wat dat nou precies was, die mysterieuze knal. En zo is het eigenlijk langzaam omgeslagen vanuit angst naar fascinatie. Zeeland is geen makkelijk gebied om op stormen te jagen. Omdat je echt maar weinig wegen hebt die in verbinding met elkaar staan. Je hebt maar 1 snelweg. En op het moment dat je dus helemaal aan de westkant zit, is het heel moeilijk om bijvoorbeeld aan de noordoostkant te komen. Daarom reist Begijn als stormchaser heel Europa door. Zijn mooiste foto heeft hij dan ook niet in Zeeland gemaakt. Ja, dat is toch wel een situatie geweest in Noordoost-Frankrijk, in de omgeving van Metz. Dat is een bliksem in een heel mooi glooiend landschap tijdens het blauwe uurtje. Dus dat is eigenlijk het uur na zonsondergang waarbij het licht een heel mooie blauwe tint geeft. Nou, dat is wel een van de foto's waar ik het meest trots op ben. Een stormchaser maakt zijn foto's tussen mei en september en dus niet het hele jaar door. Daarbuiten hou ik me heel erg veel bezig met de landschapsfotografie.
Dus allerlei mooie elementen die ook iets toe kunnen voegen. Zoals bijvoorbeeld een vuurtorentje, de Oosterscheldekering, de Zeelandbrug. Nou, dat zijn hele mooie foto's die je kunt maken gewoon buiten de Stormchase tijd om. Dus eigenlijk loopt die hobby gewoon het hele jaar door, 4 seizoenen lang. Maar de mooiste foto die je kunt maken, is dat als stormchaser of als landschapsfotograaf? Ja, voor mij toch wel als stormchaser, omdat mijn passie echt ligt bij die heftige stormen, bij die heftige weerverschijnselen, bij die kolkende wolkenluchten. Stormchaser, daar gaat mijn hart toch wel echt naar uit. Na weken intense hitte leek het vandaag een beetje herfst al. Behoorlijk wat regen dus op sommige plekken met een temperatuur rond de 20 graden. En we gaan een paar regenachtige dagen tegemoet. En het wordt ook nog eens een keer een klein beetje kouder. Na het weekend, eind van het weekend, dan wordt het weer wat droger gelukkig. Zometeen is Trots op Zeeland in de jachthaven. Maar hoe je nou moet leven op een zeilboot, dat vraag ik me toch wel een beetje af. Dus ik ga gewoon kijken, denk ik. Je wil aan boord kijken. Mag dat? Ja, tuurlijk. Dan moet je, als je die stag vasthoudt, dan kan je hierop stappen. Dat is het meest makkelijke. Even kijken hoor. Die. En dan nog even dit. Messi wil vertrekken bij FC Barcelona. Hij komt lekker naar huis. Beste Catalanen, beste Barcelona supporters. Zo hebben begrepen, nee, ik stop erbij. Geen niveau rond de Koeman zie ik niet zetten. Geen niveau weer liggen spelen, geen in Zeeland, geen voor VV Hoes voetballen. En op vrijdagmiddag bij bier zuipen en troepen wie kerst. Bedankt, ga jullie goed. Tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen dan ook met het Zeeuwse weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.